Trinity. Vader, wij danken u in Jezus' naam. Together as one. Nu we bijeen zijn als één. We gather in your presence. We zijn hier in uw aanwezigheid. That we might hear from you. Zodat we van u kunnen horen. Thank you for being a great God. Dank u dat u onze grote God bent. And we bless you in Jesus' name. Wij zegenen u in Jezus' naam. Amen. Amen. Thank God for each and every one of you in your respective places. Dank u wel voor ieder van u daar op uw plek. We honor the bishop. We honor the Lord for our bishop and our first lady. Wij eren de Heer voor onze bishop en onze first lady. Dr. Rabbi Baruch Foreman and his lovely wife. Dr. Rabbi Baruch en zijn geliefde vrouw. Bishop Kunji. Onze bishop Kunji daar. Pastor Patrick, his lovely wife. Pastor Patrick en zijn geliefde vrouw. Pastor Joseph Arrow, Melly Arrow and Pastor his lovely Joseph. wife. Met zijn vrouw. All of our pastors and elders and to the saints of God in Christ. En al onze pastors en oudsten in de heiligen in Christus. I'm doing my best today not to run a red light. En ik doe mijn best om niet over de tijd heen te gaan. So come with me very quickly. Put on your quick hearing ears. And turn to Nehemiah chapter 8 verse 1. Okay. So it's good to be here in the presence of our great King. You pray for my translator again today. I'm going to pray that not to run red lights and let her keep up with me. Amen. And I'm going to do my best to use some other than what's in the Bible. I'm going to try to use some common English words that she can translate. Amen. De partbishop zal rekening met me houden. Dank u wel. All right. Everybody in their place, let's go. Numeri? Nehemiah. Oh, Nehemia. Nehemiah. Chapter 8, verse 1. Nehemia 8. Vers 1. And for the sake of time, if you just read, let me do it this way. Let me do it a different way. Let's go together. Nehemiah chapter 8, verse 1. Now all the people gathered together as one man in an open square that was found that was in the front of the water gate, told Israel the scribes to bring the book of the law of Moses, which the Lord had commanded Israel. Nehemia 8 vers 1. Toen nu de 7e maand aanbrak en de Israëlieten in hun steden waren, kwam het gehele volk als één man bijeen op het plein voor de waterpoort. En men verzocht de schriftgeleerde Ezra het boek der wet van Mozes, die de Heer aan Israël gegeven had, te halen. So Ezra the priest brought the law before the assembly of men and women and all who could hear with understanding on the first day of the 7th month. Toen bracht de priester Ezra de wet voor de gemeente, zowel mannen als vrouwen, en ieder die het kon begrijpen op de eerste dag van de 7e maand. There are a number of things I was going to share, but we'll get to just pulling out some meat from this text. We kunnen heel wat aanhalen, we gaan even een paar overslaan. Now, I want you to turn also, as I set it up, go to Hosea chapter 6, verse 1. We gaan ook naar Hosea. Hosea 6:1. Hosea 6, vers 1. Now, while you're turning, you can hear, right? Terwijl u omslaat, kunt u horen luisteren. Hè? Hosea 6, vers 1. In case you're not aware, Als u niet op de hoogte bent, your Bible is not presented in a chronological order. de Bijbel is niet in chronologische volgorde. Let me give you some history. Ik geef u even geschiedenis. Saul was the first king of Israel. Saul was de eerste koning van Israël. He reigned for 40 years. Hij heeft 40 jaar lang geregeerd. Y'all look at me like Saul wasn't the king. Kijk niet alsof Saul niet de koning was. David became the next king. David was de volgende koning. He reigned for 70 years. En hij heeft voor 70 jaar geregeerd. Solomon became king after David, and he 40 years. David 7, all of them 40. Salomo kwam daarna. Solomon came after David. He Na also reigned David 40 years. en ook 40 jaar. Here's the key. En dit is het sluitpunt. After the reign of Solomon, the kingdom was divided. Na
koninkrijk van Salomon werd het verdeeld, het koninkrijk. The northern kingdom was Israel, Het noorderrijkdom was Israël, with its capital eventually in Samaria. maar de hoofdstad was in Samaria. The southern kingdom was Judah, En de andere koning was Juda, with its capital in Jerusalem. met hoofdstad in Jeruzalem. The southern kingdom compromised the tribes of Judah and Benjamin along with the Levitical priesthood, En de koningschap vat in the Levites. de Levieten. There were 19 kings of Israel. Er waren 19 koningen van Israël. A good number of them were very wicked and idolatrous. En een heleboel waren zwak en pleegden overspel. So here's what the Lord did. Dit deed de Heer toen. He raised up the king of Assyria who would carry Israel away captive for 70 years. En hij He raised up the king of richtte Syria. op de koning van Syrië. And he led Israel captive around 720 BC. En hij hield Israël gevangen over 70 jaar. That left the southern kingdom. En dat was de zuidelijke koninkrijk. The prophets Jeremiah and Judah were associated with the southern kingdom. De profeet Jeremiah was vergeleken met de zuidelijke koningschap. Just like Israel, Judah didn't listen. Zoals Israël luisterde Juda niet. So eventually everybody's in Babylon in captivity. Dus iedereen in Babylon was in gevangenschap. So when you read the prophets, you have to understand, am I reading a prophet who spoke before the captivity? Dus als je de profeten leest, moet je nadenken van, luister ik naar iemand voor de gevangenschap? A prophet who speaks in the captivity? Of een profeet die tijdens de gevangenschap heerste? Or a prophet that spoke after the captivity? Of een profeet die na de gevangenschap sprak? Now, I want to drop this on somebody today. Ik wil dat iemand het hoort. When you study the history of the children of Israel, Als je de geschiedenis leest van de kinderen van Israël, there are things that happen in their life, both good and bad. dan gebeuren er zowel goede als slechte dingen. It's similar to your life. Het is vergelijkbaar met uw leven. And all I'm trying to say right here is, Wat ik probeer te zeggen nu, everything that happened in your life alles wat gebeurt in uw leven, up to this moment, tot dit moment, especially the bad things, vooral de slechte dingen, was not necessarily the devil. was niet noodzakelijk de duivel. Some of the things that happened in your life was a product of Adam. Sommige dingen die gebeuren in uw leven was een product van Adam. When Adam sinned, Toen Adam zondigde. when Adam was disobedient. Toen Adam ongehoorzaam was. I don't know how else to use this word, but hopefully you can translate it. He opened up fault lines in our world. Hij opende schuldlijnen in onze wereld. Okay, let me say it another way. Bad things start to happen. Slechte dingen Is that begonnen te easy? gebeuren. Bad things start to happen because of Adam's disobedience. Door Adams ongehoorzaamheid gebeurden er slechte dingen. You know, we were born in sin, shaped in iniquity. Wij zijn geboren in zonde. So some of the things that happen Dus sommige dingen die gebeurden is a product of Adam's disobedience. is een product van Adams ongehoorzaamheid. I don't say that to excuse your disobedience. Ik zeg dat niet als een excuus voor uw ongehoorzaamheid. Make no mistake. Maak geen fouten. Are you in Hosea chapter 6 verse 1? Bent u in Hosea 6 vers 1? Now this is roughly 720 BC. Dit is This is 720 BC. 27. This was approximately the 8th century before Christ. Dat was ongeveer de 8e eeuw voor Christus. Now listen to these words. En luister naar deze woorden. That means Hosea is before captivity. Dus Hosea was voor de gevangenschap. Read here. It says, "Come and let us return to the Lord, for he has torn us and he will heal us." Kom, laat ons wederkeren tot de Heer, want Hij heeft verscheurd en zal ons helen. Kom, let us return to the Lord, laat ons wederkeren tot de for he Heer, hath torn us want Hij heeft verscheurd and he will heal us. en zal ons helen. He has smitten and he will bind us up. Hij heeft geslagen en zal ons verbinden.
after 2 days, he will revive us. En hij zal ons na 2 dagen doen herleven. In the third day, En ten derde he dagen will raise us up zal and hij, we ons, shall live in his sight. zal hij ons oprichten en wij zullen leven voor zijn aangezicht. Then shall we know, Ja, wij willen de Heer leren kennen if we follow on to know the Lord, en naar jagen hem te kennen. his going forth is prepared like the morning, and he shall come unto us as the rain, as the latter and former rain unto the earth. Zo zeker als de dageraad is zijn opgaan, dan komt hij tot ons als de regen, als de late regen die het land besproeit. The word for return in Hebrews 6:1 Het woord voor terugkeren in Hebreeën 6 vers 1 means to turn back, betekent om terug te keren, to bring back, om terug te brengen, to restore, om te herstellen, to refresh, om te verfrissen and to repair. en om te herstellen. When Hosea says, or God says through Hosea, Wat God zegt door Hosea, come let us return to the Lord, kom laat ons wederkeren tot de he said Heer, let us turn back. betekent laat ons teruggaan. Let us be restored back. Laat ons weer hersteld worden. Let us be refreshed. Laat ons weer verfrist worden. Here's the key thing. Let us have our relationships restored or repaired. Dus laat ons relatie weer hersteld worden. The Bible says after 2 days will he revive us. En de Bijbel zegt, na 2 dagen zal hij ons doen herleven. Revive means to cause Herleven, to live again herleven betekent om weer te kunnen leven. or to remain alive. Of om in leven te blijven. So through Hosea, God says turn back, restore, refresh, or repair our relationships. Dus door Hosea zegt God, kom terug, verfris, herstel onze relatie. But what he also says is, I tore you, so I will heal you and bind you up. En want hij zegt ook, want ik heb je verscheurd en ik zal je weer helen en terugkeren. Don't be guilty of rebuking the devil when it might be God. Voel je niet schuldig om de duivel te bestraffen terwijl het God is. Sometimes the things that come in your life is not, again, necessarily the devil. Soms wat gebeurt in je leven is nogmaals niet de duivel. I know that's not a good opening Het is niet Sunday, altijd Saturday de morning duivel. message. Ik weet dat het niet leuk is om dit te horen. He says, after 2 days, Hij zegt, na 2 I dagen will raise you up, zal ik je opheffen. I will revive you, Ik zal je doen herleven. and then he says, En dan zegt hij, on the third day, op de derde dag, I will raise you up to live in my sight. ik zal je oprichten om in mijn kant te leven. The word sight there is, the word sight is translated in other places as face or presence. Het woord aangezicht is als, in andere vertaling als aanwezigheid. Let me see with the rabbi here if I can get the word right. It's panim. Het woord panim. Panim means to be in his face. Panim betekent voor zijn aangezicht It's also zijn. translated countenance. Countenance. Countenance, dat, Countenance. je gelaat. It's translated presence. En het wordt ook vertaald als aanwezigheid. So God says on the third day, Dus God zegt, op de derde dag I will raise you up zal ik je oprichten to sit in my sight. om in mijn aangezicht te zitten. To sit in my panim. Om in mijn aangezicht te zitten. I'm moving close, I'm not going to bite, okay? Oh. I'm moving close for a point. Ik ga dichterbij omdat ik een punt wil stellen. You all are seated for the yeah, everybody's seated except for 2 of us. Iedereen zit, behalve wij tweeën. I'm moving close to her because Ik kom dichterbij omdat... right now we pretty much share the same sight line. Want wij hebben hetzelfde zicht op dit moment. For God to put us in his sight, Voor God om ons in zijn aangezicht te it zetten, means we'll start to see some of the things betekent wij gaan sommige dingen zien that's in his sight line. dat in zijn zicht ook is. There are some things God wants to show Er us, zijn bepaalde dingen die God ons wil but we wijzen. have to allow him to restore us, Maar we moeten hem toestaan om ons te herstellen. revive us, Om ons te herstellen. raise us up to sit in his sight. Om ons op te richten om in zijn zicht te zitten. In short, God wants to raise us up to an intimate face-to-face relationship with him.
God wil ons dus oprichten of voor een intieme relatie van aangezicht tot aangezicht. It's time for the body of Christ to be renewed, revived, and restored. Het is een tijd voor het lichaam van God om vernieuwd te worden en opgewekt te worden en hersteld. As we are renewed, revived, and restored, Zoals wij vernieuwd, opgewekt en hersteld zijn. God wants a face-to-face, intimate relationship with us. God wil een aangezicht tot aangezicht relatie met ons. And that's larger than church service. En dat is meer dan alleen maar kerkdiensten. Somebody talk to the preacher today. Iemand praat tot de priester vandaag. The children of Israel were taken captive into Babylon because of their disobedience. De kinderen van Israël werden gevangen genomen in Babylon door ongehoorzaamheid. As I said yesterday, Babylon speaks of confusion. Zoals ik gisteren zei, Babylon, dan praat je over verwarring. They were taken into Babylonian confusion because of their disobedience. Ze waren in Babylonische verwarring door hun ongehoorzaamheid. Meet me in Leviticus chapter 23, verse 23. Wij gaan in Leviticus 23, vers 23. Their captivity led to destruction. Hun gevangenschap leidde tot vernietiging. But here's what I need somebody here today. Maar dit is wat ik wil dat iemand hoort vandaag. A clear word from the Lord starts your restoration process. Een duidelijk woord van de Heer is de start van uw herstel. A clear word from the Lord starts your restoration process. Een duidelijk woord van de Heer begint uw restauratieproces. As we consider the Babylonian captivity, Als wij naar de Babylonische gevangenschap kijken, it was a decree word from Cyrus het was een bevel vanuit Cyrus that started their restoration process. dat het restauratieproces begon. Watch now. It would help some of you to study the restoration story after the Babylonian captivity. Het zou voor jullie helpen als jullie de Babylonische verhaal lezen na de gevangenschap. I believe it's informative, especially in 2022 after we've gone through the last 2 years. Ik denk dat het heel goed is, heel veel informatie is na alle 2 jaren dat we doorheen zijn gegaan. One thing you will discover is there were some Jews who chose not to return to Jerusalem. Wat je dan gaat ontdekken is dat er een paar Joden kozen om niet terug te keren naar Jeruzalem. See, some of you are watching people in 2022 not returning to the house of worship. Jullie kennen ook mensen die na 2022 niet terugkeren naar de They kerk. are not the first folk not to return to the place of worship. Zij zijn niet de eerste die niet terugkeren naar de plaats van aanbidding. Are you with me? Bent u met mij? Some prefer to remain in Babylon. Sommigen die kozen ervoor om in Babylon te blijven. I contemplated this. I thought about Ik this. heb er heel over nagedacht. Perhaps some of them were comfortable with the living conditions in Babylon. Misschien waren bepaalde, vonden het comfortabel om in Babylon te blijven. Now, some were probably too old to make the journey because it wasn't like going from here to Amsterdam. Want sommigen vonden misschien een te lange reis, bijvoorbeeld van hier naar Amsterdam. They weren't using trains, planes, and automobiles. Ze hadden geen treinen en automobielen en auto's. It was a nice journey. Het was een mooie reis. Now keep in mind, 70 years. Kijk, denk erom 70 jaar. I don't know how many people in this room, Ik weet even niet, 70. ik weet niet hoeveel mensen hier in de ruimte It's a 70 couple, zijn. but get it. 70 years, if you went in as a child, Als jij erin bent gegaan als kind, right? By the time 70 years passed, na 70 jaar, we were talking last night about retirement homes, and some of us don't want to have a retirement home that's got 2 stories with stairs. wij hadden over bijvoorbeeld als je met pensioen gaat, je wil geen huis hebben met trappen. I'm just in my 60s and I still don't like going up and down stairs too much. Ik ben in mijn 60 en ik hou ook niet van om op en neer te gaan. So imagine trying to navigate stairs and compare that to going to a long journey from Babylon back to Jerusalem. Vergelijk het met de trappen op en neer met de reis van Babylon naar Jeruzalem. Now, since it was 70 years, some had never lived in Jerusalem. En omdat het 70 jaar was, sommigen hebben niet eens geleefd in Jeruzalem. That means Dat betekent, Babylon was all they knew.
Babylon was alles wat ze kenden. Now get this. Here's something for the preachers today. En dit is voor de predikanten You vandaag. remember David divided the priests into 24 counts.